Aangekomen bij de vreemde hut hebben wij 2 opties. Raam en deur. Eerst kijken, denk ik. Ja. Wij zien niks. Hier een dingetje. The frame was hopelessly blocked, and the only room to maneuver was through the crack that remained ajar. The door was massive, and the handle absolutely out of reach. The lower hatch, though, seemed promising. Hatch. Ja, denk ik, Ja, ja. met stok. With that, I could reach the latch, keeping Die the hatch stok is closed. echt ons meester-item. Meester The uit. lower hatch of the door was open. Wel praktisch, ja. We hebben die stok al zo vaak gebruikt. Ja. Hier is een blaadje, daar kunnen we niks mee. Kijk eens. Oh. The hatch was designed for a small animal, not a human, so I could never squeeze through it. Natuurlijk wel. Maar we hebben hem nu- The hatch was designed. We hebben hem nu omhoog gedaan. Dus dan zien we Ja. misschien weer wat anders binnen. Nee. Obviously, the door was closed. Ja, maar... We gaan die beer naar binnen gooien. Nee. The hatch was designed. Ik kan ook geen item mee gebruiken. Ik kan niks anders doen dan naar binnen klikken en naar buiten klikken. Zie je dat? Misschien weer met die stok, ja? Nee, ik kan geen item gebruiken ook. Oh. The hatch was designed for. Misschien Ik kan kunnen we de wel muis hier heen. vandaan iets gebruiken. I thought it was better to look for another solution. I didn't understand. I thought it was better to look. Ja, dit zijn ook de enige opties die ik heb. We hebben nog een mystery key. Magneet? In that moment, it did. Maybe. I thought it was better to look. Tracking bracelet. Was it really worth it? It emanated a power I was able. Plus, I couldn't look at it for too long. Die hebben we ook nog, hè, die mirror. I thought it was better. I could see the key inserted in the keyhole. Zie je dat? The trick of the key dropping on a newspaper and then slipping it under the door only worked in the movies, but I had another idea in mind. I'd broken my very useful antenna, Hop. but at least I was able to poke the key out of the lock and make it Lekker. fall on Kunnen the we floor of hem the cabin. Ja, door de hatch. The trick had worked to perfection. Oh, wij zijn echt professionele inbrekers, jongen. The shed was completely empty, with the exception of an abandoned envelope on the table. En een enorme gun. With a trembling hand, I picked up the envelope. Foto's. I couldn't believe what I saw. Me, climbing the wall of Molesberg's residence. So somebody had been spying on me since the Yeah. beginning of my investigation? Maar wie dan? Die The ogen, bowling night meneer. with Alice. I'd exposed that girl beyond all acceptable limits. The interrogation of Duke Ravendish. So they knew I was looking for the Sitlalique. That's why Radwed was so calm. Ja. Just as I thought, the daring escape from the Sitlalique aboard M's raft. Those fanatics have been following my moves step by step. Look what we have here. Hey. Wat? Prepared a little show for you, detective. Hij is Now echt een relax vampier. and let me work. Hij heeft die The tanden. spectacle is under construction. Oké. We worden weer gevangen genomen. Ja. En nu? Time sequence? You. Wat? Not Hey. another step, detective. Kathrin? I might lose control of this I have a old, baby. trembling hand and make Yeah. a fine mess. Hands in the air and no tricks. If you so much as touch her, For goodness sake, Bundy, do what he tells you. Wise suggestion, Eric. We don't want this innocent creature to suffer any Creature? premature pain, do we? For the love of God, let my grandson go. First you give me your daughter, and now you pretend to play the role of the thoughtful grandfather. the kidnapping. The kidnapping wasn't planned. Molesberg had promised not only Kathrin, but also the baby born of your relationship. But it seems that the word of a businessman carries very little weight these days. I was blinded. All the power you promised me isn't worth the sacrifice of...
Eric. This knife is becoming heavier and heavier. If this is really the end of the road, at least I want to know why. This is not a pathetic theatrical performance with a happy ending, Detective. I've been watching you, so I know you didn't warn anybody about your solo plan, because this is what you're used to do, isn't it? Wij hebben toch die tracking bracelet op. Putting your Yeah. work ahead of everything else, ahead of family, Jiggy leaving it comes with behind in the name of your ambition, ahead of the few friends you've had. I fulfill the emptiness of your existence. That's why you desperately need me, and that's why you can only watch helplessly. So now, if you don't mind... No! Hold it right there. Wat? Keep your hands up where I can see them. Like this? Uh-oh. Wat? Wat? What the hell was that? Hij Where is did he dood. go? Yeah. The window, Dragon quick! Nookie. Oké. Kathrin Malsberg was rushed to the hospital, while the Everglades were scoured from the ground up by Burton's men. Radwed and the baby had disappeared without a trace. Ik denk dat Alice Too many ons questions gemist were left heeft unanswered. en How had Burton Radwed gebeld gained heeft. these mysterious powers? Yeah. And what was the role of the doctor? Only one thing I Yeah. was sure of. I had failed. Nou ja, we hebben Kathrin gered. I was I a stayed out baby. late that night. I didn't have the guts to face Alice. If she hadn't warned Burton, things would have gone even Yeah. worse. Radwed had tracked all my movements. Every bit of progress I thought I had made was just one more step toward the ending he had prepared. His ending. I underestimated my enemy. Or maybe I just overestimated myself. Dat stond er I niet. couldn't keep deluding myself like that. Maybe I should... Een sigaretje. drop my last line of defense. Ah. Lars, Alice? we can't let this thing stop us. We just need... I just need to go to bed and forget about everything. That's it? Is this how you built your fame? By leaving things half done? I have no energy left. I don't believe you. Not after what I've seen. Listen to me. You walked on unstable ledges. You twice broke into the den of murderers you were after. Alice. You risked it all to save that girl. And now... I'm dying of cancer! Wat? What? What? You run out of words? Didn't your kinetic superpower see that coming? Waar komt dit nou weer vandaan? Ik ben in de war. I know what you're thinking. You're thinking it'd take tremendous effort to hide such a disease. And you're right. And yet it's far worse than you think. Having to pretend every minute in front of others. In front of your boss, your colleagues, your neighbors, the supermarket cashier. Having to look confident, brilliant, unshakable, invincible. Yeah, I lied. I created such a well-orchestrated charade that I ended up believing it myself. I lied because I didn't want to suffer the look on your face right now. Concern, sympathy, pity. I don't want anyone looking at me like that. Not once. I was the best at what I did. I was the detective who flushed out all the cruelest and smartest criminals on the East Coast. And I need to be that guy again, even if my body betrays me and stabbing pains pierce my mind. I was hoping this case would be the last blaze of glory for Lazarus Bundy, but maybe
It's beyond my reach. I can't face all of this, Alice. Not in this condition. I can't stop them. The masquerade is over. Dan gaat zij het wel doen. Mogelijk. Ah! Oh, stiekelbeet! Ah! Oh. We worden gesequelbait. En de sequel is al aangekondigd. Ja. Voor 4e kwartaal 2024. Oei, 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 oei. We worden hier keihard gesequelbait door een stel En Italianen. hoe ook. Niet te geloven. Niet te geloven. Oh, en we zijn zo invested, hè. Ja. Dan krijgen we dit. Krijgen we dit? Respect voor deze gamemakers. Een goede cliffhanger dit. Matthew Curtis. Lupe. Issa Kabir himself. Een goede naam. Spencer Cannon. Goeie naam, ja. Oh. Backers. Deze mensen hadden vertrouwen in deze game. Haha. Het worden kapot veel mensen, want dit is de A. Andrea Panocchio. Asterix 777. Lekker. Benjamin Wasti. Dit is waar we Nederlanders gaan tegenkomen, hè? Ja, dat moet wel. Ja, kan niet. Is toch mooi, hè? Wil je ons helpen met dit project? Ja, kan niet. Caroline van... Martino. Ja, die zag ik ook, ja. Ja, David ten Hagen. David ten Hagen. Dodgy Gamer. Het zijn toch vooral Italianen, lijkt het. Ja. Ik dacht, er gaat nog een heel stuk komen dat we achter die baby aangaan. Ja, dat gaat dus ook nog komen, maar daar moeten we nog 2,5 jaar op wachten. Dat gaan wij doen. Potverdorie. Ja, 2,5 jaar is ver weg, Marjolein. Wij zijn geduldige mensen. Misschien kennen we elkaar dan niet eens meer. Ja, Hebben we zo dikke werkt. ruzie gehad en dan zien we elkaar nooit weer. Ja, want dat doe ik altijd, ruzie krijgen met mensen. Daar ben ik echt kapot goed in. Ik heb ook allemaal verhalen die allemaal beginnen met, weet je, toen had ik ruzie met iemand. Oh, Maar nee, ja. wacht, dat ben ik niet. Ja. Johan Jans. Ik denk dat Johan Jans toch het meest in de buurt komt van Nederlands. Leek Cubilius. Van het boek van Obduction. Nee, van... Ja, ik weet wat je bedoelt. Weer die naam. Die kwamen we laatst ook al ergens tegen. Leek Die naam Cubilius. googelen. De boekschrijver. De boekschrijver. Oh, hoe heette die game nou? Ik kan er weer niet opkomen. Ik zie dat hele plaatje van die game voor mijn neus, alles. Michael Beurskens. Michael Beurskens is toch wel Nederlander, dat kan niet anders. Dat kan niet anders. Goeie muziek ook. Paal. Sorry, je zou Paal heten met je voornaam. Een meneer blijkbaar. Pascal Welsing. Ja, ze zitten er toch wel in, hoor. Ze zitten er toch wel in. Quern heette die game. Ja. Ja. Sander de Graaf. Ja, Nederlandse gaat het niet worden, jongens. Sander de Graaf. Ik vind het toch mooi dat dit soort projecten, dat er dan toch Nederlanders zijn die dit ergens tegenkomen en denken, bam. Ja. Dat gaan wij ook doen en dan gaan ze ons de inzetten en dan gaan we onszelf oplezen. Dat vind ik leuk. Ik kan dit. Er staat ook iemand, er staat gewoon tank, staat erin bij het dankwoord. Tinkelpit.
Lekker hoor. Uwe apel. Wildfire 1986. Mooi hoor. Goeie namen. Special thanks to our wonderful backers. Dus ja, respect. Ik ben echt deze hele game invested geweest in het verhaal en gedacht, waar gaat het naartoe? Ja, maar dit dacht ik niet dat het naartoe ging. Nee. Oh, er gebeurt nog wat. Oh, dat is reclame. Er gebeurt nog wat. I must have fallen asleep with my clothes on. Het is nog niet klaar. Wat? Maar... Kan ik klikken? Nee, ik kan niet bewegen. What are you doing? Listen, Alice, about last night. Remember that bomb that Kathrin pointed out to you? Yeah, I got it. I need to take a shower. You already told me. We were wrong. The clue was referring to something else. Hey, have you been up all night? Everything is clear now. Listen, I really don't want to. Answer this, Detective. How long has it been since you've gone back to your roots? Ooh, what? I was just booking 2 plane tickets. We're going to Italy. Continue. We gaan naar Italië. We gaan naar Italië. Over 2 jaar. Over 2,5 jaar gaan wij naar Italië. Om daar terug te gaan naar onze roots, zegt zij. Maar we worden hier keihard gesequelbait. Ik vind dit mooi. Daar hebben we weer iets om naar uit te kijken. Lekker gesequelbait worden. Hou ik van. Ja, mensen. We zijn aan het einde gekomen. Van The Hand of Glory. Ja. Ik hoop dat jullie ervan genoten hebben. Ik heb ervan genoten, van deze game. Ja, ik vond het leuk. En hiermee eindigt ons avontuur. En wij gaan jullie zien in een volgend avontuur. Ik weet nog niet wat het is, maar dat komt ongetwijfeld goed. Ja. Dus ik zou zeggen bedankt voor het kijken. En tot een volgende keer. Joe, joe. Joe, joe.